Ja, welkom bij een nieuwe video. Vandaag rijden we in kartcentrum Zwolle, thuiswedstrijd voor mij. Wat kan ik nog meer zeggen? We hebben een laagstaande zon, dus dat was voor mij op sommige momenten wel even lastig kijken door het vizier heen. Maar maakt niet uit, wel leuk. En voor de rest, nieuw gadget. Wat het is, hou ik nog even geheim, dat zie je straks wel. Nou, de eerste bocht begint al goed met glijden, dus dat koude banden, natte baan. Vooral dit eerste gedeelte van de baan is nat. De andere helft van de baan is droog. Dus dat was voor mij een uitdaging om het zo te verwoorden. Wat betekent dat ik op een half nat baangedeelte moet ik dan natte lijnen rijden. En op de droge kan ik gewoon de ideale racelijn aanhouden. Nou, dit is een nieuw gadget die ik sinds kort heb. Een helmcamera Cambox V4 Pro, als ik het goed uit mijn hoofd zeg, heet dat model. Komt uit Frankrijk. Overigens wordt dat niet gesponsord in mijn video. Maar ik wil wel even belichten van de merk en het model wat ik heb. Deze camera zit achter mijn vizier. Ja, het geeft wel een ander beeld, omdat je wat lager zit. Normaal gesproken zit mijn GoPro bovenop mijn helm. Nou, die stond te laag, dus ja, die beelden krijgen niet te zien. Die zijn onbruikbaar voor de edits. Vandaar dat jullie het moeten doen met deze camera en met de 360 camera. Alleen de helmcamera kreeg ik deze dag niet helemaal aan het praten, omdat ik een nieuwe net nieuw was en net de verpakking heb gehaald. Dus het was voor mij wel even puzzelen en stoeien qua bediening. Maar hij was nog fabriekssettings, dus dat betekent dat hij maar 5 minuten per bestand opneemt. Ja, dat is veel te kort. Daardoor mis ik ook de laatste beetje van de heat ook nog een gedeelte van. Dus vandaar dat ik de gaten opgevuld heb met de 360 camera's achter op mijn kart. Dus dat is de reden eigenlijk dat we maar 2 camera perspectieven hebben. En ik heb achteraf, nu heb ik mijn helmcamera zo ingesteld dat hij 20 minuten opneemt. Op het moment dat ik hem aanzet, dan begint hij gelijk te lopen. Dus dan gaat hij niet meer 5 minuten lang opnemen per bestand, maar elk bestand is dan 20 minuten lang. Verpoer ik zelf de snelle lap, snelle ronde. Omdat ik te veel gas of te veel snelheid meenam in de bocht. Dus dat wou ik zeggen. Mocht je deze video leuk vinden en andere video's, geef een duimpje omhoog. En abonneer nog even op mijn kanaal mocht je dat nog niet gedaan hebben, wordt gewaardeerd. Lijkt me leuk om meerdere kartliefhebbers en coureurs in de community te hebben. Dus deel het vooral met binnen je kartnetwerk of andere kartliefhebbers. En voor de rest zou ik zeggen, reageer in de comments als je tips en tricks voor mij hebt. Of als je iets zegt van hey, dit kan beter, opbouwkritiek is altijd welkom. Dat vind ik ook wel mooi om andere mensen tips te geven naar mijn ervaring. Want uiteindelijk karten doe je ook voor de fun. Tenminste, als je hobbymatig dat doet zoals ik, doe je het voor de fun. Dus dan wil je ook andere mensen tips en tricks geven zodat hun ook snellere tijden neer kunnen zetten. Dus vandaar dat ik ook zelf ook tips en tricks geef op TikTok, op Instagram en noem maar op. Dus mocht je tips voor me hebben van wat kan beter, geef het graag door. Of als je iets anders wilt reageren, doe het ook. Het is allemaal leuk om te zien om ook interactie met jullie te hebben als kijkers. Dus doe dat vooral. En dan zeg ik tot bij de volgende video.